Speciaal nog hoe ze wel die gesloer door die linzen. Een naam door. Was een halve ze daar natten meer. Yvette Lusan, door laket waar ik gezet in heb, voor ik kon aan op de peces. Et voilà la chaussée. La chaussée. Non, mais parce que j'en peux La chaussée, c'est le chemin qui Ça c'est ja, la chaussée mais peut-être dit mais bij Alain Borgere barrage wie daar weet die de reserve door. Ja. Een barrage waar de hoede de zon binnen gewieren. Een chaussée. Een chaussée. Oui, oui, oui. Een chaussée. Ja, na een chaussée. Ja, mais ja, chaussée was ik daar. Mais un an ou deux, mais parce que j'en Ah, Richard, lui, Non. je sais pas d'où elle vient. hein, Daar gebeurt er zo Hoe doe je zit. dat? ça l'homme daar warm. Ah, bon. Ja, maar De Halen. ja, met de heer. Ja, oh, Berry. Berry, ja, juist wel, Berry. Ja. Berry. Un mieux à Dour et deux studios dans Arienen, so pas c'est Karelia. Mais Léo pas vonda. Mais modal misschien bedoeld. Ik Pondeon de Halental. Ah ja. Ja, in die Wilin Pondeon, daar kwam man Nederlanden. Ja. Ik passé allemaal à l'écrit Santiago sama. Ah bon. Ja, le Léon. Ah bon. Ja. Léon, oui. Ja, die was Ponteon quoi. Je pense. Speciaal nog dat dag goed. François. François, kijk. François Keinig. A chamber nieuw aan dat. Livreur, ja. Ah ja, d'accord. En tonton, our gantan, our Chamarkainek. Ja, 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 ja. Gile, our Louis, our waar zij Kassel. Zo bij me gaat hoe legumes. Maar a Wilin ja pa daar Hamza dat gewoon recht bleu wallen wie de comment d'overbare dat goeie. Ergon. Ik gewoon ja kan nou ook zoeken je man. Non, nog eens horen. Nee, met de non, motor, je gaat glow, no. Ah ja, ja, dat Motor, Gaspof. Gaspof. Ah ja, Gaspof. Oh, terug, Paul. Frigas was la cadine de no. Ah bon. Oh, frigas. Ah ja. Mais je me lancé daar hij trop Ja, voilà. Niet zo'n conseiller. Dat is geen tranquille. Ja. Le gan vapeur de Kijk, een transit. Ja, mais les penants c'est En daar is gas. We zien Ah, gas. Gas. Gaz et les Ja, éclats. een wil gasogène bus. Ah ja. Rien is een gas remplace pétrole. Ja, un moteur Oui, maar allemaal elektriciteit. Niet per wezen uur lang moe, per wezen reversie. Nu hang je bij dat het hoort dat. Met een torche. Nu hang je bij dat muur zoek. Moe doe je dan. Nu, ja, daar is bekend. En dan. Elektriciteit was, maar met mijn schoon toe. Een dynamo weer al koren. Dynamo. Dynamo weer aan kijken. Oui, il y avait un dynamo, une grosse dynamo, une grosse. Et on pouvait pétrir avec cela aussi. Ja, weet je. Begin met een ergens en door rood, dat moet zeggen. Dans une gate. Dan. Quand cela a dit, oh, pas c'est très bon. Pas c'est 30 chevaux par hier. Oh. Au sud, puis il y a ergon op deze tour, hij per warm ben bilinoa. Ah bon, we staan, ja, juist. Amma var önan geweest, je was la boelonet. Ja, dat is Ja, een tribunal geweest, video over bloed, niet over waren. A da hoede op de spelak een appareil plus aan draaien. Plus aan mijn miljoen is er bij op een wamser. Ja, hij bij de schuurt. Peut-être blave chez nous, on a Quand le tonton est parti. 30, 35. Ouais, je sais pas, 36. Moi j'avais 36 dans la tête.
Reed, er ook een dag heb hier. Er ook een dag heb je de schuurt. Oh, wie die doet wat dangereux. Ja. Ja, een en door, ja, en dat doorleid en pas. Maar door gaan leren naar Rood Benak, ja, de lawine in de zaal. Ah, weet dat ook. Ik heb me door gegeten. Ik heb de vraag gedaan. Dat leren. Ik heb trainen, ik heb dat in Guyana. Ik heb comere de guntal dat krijg je toe dat een biljet. Dat goede cassette in het hospitaal. Ik heb met de beeld mee. Je miserie. Ja, college de vraag. En dat ik heb in Guyana. Die laboura de wezen houden. Ik heb die wortels bij de gloze doen en moest ik de vraag hier Job Sayoub dat in het persoon. Ah, ja, Job Job Sayoub was spelen in Walen. Ik spelen in de graf te leren en in zo'n partij bestroben dat beter met dat plafond en beter met kwijt. In de colivrier moest je. Ja, college de vraag niet hier. Ja, het soms pusten heen is. Job Sayoub. Job Sayoub, ja, zo'n maat. Dat is een goer. Juist dat. Ja, ja, dat doe je. Ja. En Peter. Die met een goede bara lezen nu gewoon. Bara? Ja. Enfin ja, décocheré. Décocheré. Maar caché, pour fila, we zitten goednissen en trappen de hopper in de change. En direct combat, mais dans le nul. Pour Castelmaine, goed op plagement et tolle. Ja. Ja, Chevalier Castelmaine. Ja. Rij pour fila, François m'a porté ça. Et ben c'est très beau. Ik heb wel waar ja, hij maar keren ze pour tout clientèle de zumale. Non de dia François la den men beschrijven daar in Beugelen en ik moet daar het reten hele. Dan c'était mais un trop de beetje evolueerde. Ja, zo. Oh, trop Paul. Ja. Partout et en tout. Een goede guezen na de mines de point zijn de hoede. Ah, le moulin c'est le tonton. Een tonton in de guezen. Oui. Wilin wat gedaan? En dan dat. Wilin was de Francis en dat. De Heuvel en dat. Ah, d'accord. Oui. Ils sont partis, ben, ils ont vendu le moulin. Oui, net du Nord. Oui. Okay. Et après c'était nul aussi. Oui. Mais c'est le grand-père avait fait son partage comme ça. Oui, voilà, c'est ça. Oui. Ah oui, on sait. C'est comme ça. Le moulin Bélec, on l'appelait. Moulin Bélec, oui. Et aucun de nous ne se rappelle, il y avait une plaque en cuivre sur un des piliers du moulin. Ah bon? Mais cela a été brûlé quand le moulin a été brûlé. Oui, mais avant, c'est ça. Oui. PCUL, wat is je? Nou beweegt dat zo warm straaien? Oui, c'était joli. Oui, c'était joli, c'était joli. Oui. Combien d'étages? Deux étages, pédestage hoor. Pédestage et doigt. Gado, Renan, Dao, Solière. Deux étages et puis dans le premier, il y avait les meules. Oui, voilà. Dans le deuxième, il y avait le blé après. Et Brizonek. Brizonek, ja. Hein? Komt uit Brizonek daar? Brizonek, oui, mais on sait pas, on est architecteur hier, Galec. À Guinis, à Vézé, et dans des glaçages. Dans des Kenta, à Vézé, à Wijn, à Milina. Ik heb soms willen dan daar et lemma kiezen l'agneau. Ja. Pieken dus. Ja, lemma dan gebeur. Ja, je bichouwa. Ja, mais dans Zolière, we prenez champagne, we ze willen de belle. Oh ja. Ja, Peter wordt dan neer, een butrie. Een butrie wordt dan neer, de butrie wordt dan neer. Maar geht. En dat was maar zo. Een heel lessage. Een heel, ja. Ja, een heel. Ja. Parce que c'est wel een elevator weer, Peter man. Reprise, moulin reprise. Een elevator, ja. Ja. Parce que ben, vous voyez, c'est mini ou une reprise.
Dus die stappen daar gaan geschreven en daar, maar niet tollen bij Nurgarden. Ja. Als hier een paar jaar Men var nästa sketta het. Jag men se vi sen med i vala buelonen. Ja. Jag trimenal nu vi se vi mala Guinness. Ja. Och en autochanget. Een turbine op belakka de hoeden hier. Een turbine op belakka de hoeden. Ja, een turbine van man. Ah bon? Ja, kindige de bedem ne die met François var op Rundro. Jag var frega tout de vilina. Jag nu vierien då hade leiden då man kan lei på en turbine bij en hele François don daarin de gaan nee met ne belakje den dro met ja helemaal. Ah, ik heb eigenlijk een droom. Ja, dan moet je zoeken dat op een dag. Dan bedoel dat vrienden gaan gaan met even binnen met allen. Ik weet. Oh, maar je binnen turbine en die er rond naar de bladen. Nu is je bereid dat dan doe zo hè. Oh ja, maar en er geen zo redel staat hè. Oh ja. En dus ik kan het doen. Turbine en zo hè, maar nee, zo hier wie de hezing hè. Ja. Bieden een stal en draai prijzen zie. En draai zo bieden een stal de prijzen zie. Maar nee. Je penses se bedire mais pas pel. Mais amma et pas mes deux dames mais me spidigas et manège niet. Ja. Mais ne que me saidi. Non. Maar manège daar over Petra. Daar was het trouwens quoi. Ja. Papa qui la voilà. Maar je kiest hoe Petra wel quoi. We zijn weer gekregen. Trajalan met traja boer de Londen, we staan nog. We zijn lekker door Londen heen, moest ik naar. Vilien Nou, die Vilien ook en daar zo. De Vilien zijn wie ze kennen Manege. Manege. Oh, tu parles de dire non, mais c'est que dans ta dans la ja. Non, c'est que c'est que dans ta Ariel dat katause. En daar was goed en maar filet. Vilien gaan trouwen. Non, mais pas mes deux dames en tout le monde à Gesiga. Ja. Trajalan gaat de manege. En daar en we manege was in do jo. Was je tornabunat. Ja, en we de petit tout que je man. Ja. Daar een oor Paris se Cortesa daar hij Casbara. Et ben hele salare de en we maar wel ze gulo en daar hebben ze een tamlochen et Trajalan. Ja. In oor dan heb van die zo met dat puntje. Goed een goed la cadre de base Eurot. Dat is omdat daarbij zit, zeggen, die Bordelin, Blamboer, Alon, wat ik wist, is toch dat je gaat, dan reageert het. Reageert het nog. Ik ga een tifan op haast zien, en dan gaan ze morgen de boer figuren in een diefan. Diefan, wat je maar voelen maar wat baren quoi. Een tifan. Diefan? Ja, diefan voor. Ja. En dan een pepin. Ja, onbee. Ik wil duw, de Bohabara wil duw. Wie Bohabara wil duw. Ja. Ja, die was. Mijn mission zou willen duwen van de Bohabara, maar straks hier. Mijn mission ben ik PC bloos, als zomaar de bedrijf van ons hier is in 1935, PC. Ben ik PC bloos, als zomaar de Bohabara precies. Niet? Ja. Oh, 1940. Ah, bij waar. Ah ja. Maman est morte là. Nou, ze kozen, ja. Ah bon. Ja, pour Maravan. Ah ja. C'est fini après. Ah oui. Ja, Blaves nee, soms in de school quoi. Mais ouais, dans 39 de school. C'est tu en soms een goede tonnen gewonnen en dat wij zich gewonnen toch? Ja. Soms ook. Mil nou han duigen. Ja. Ja. Nu weet ik, lekker luna gula sin, nu bleu de barbara, car nu weet ik, dans sous bras.
Ja. Depois we zijn lunar door bara, per we zijn gret door Choubras. Ja, dat is ook een zeker gezamend. Met salaris is het rode op Barabio. Toen hij dat jaar. We noemen de vida Barabio. Rebonju zei. Oh, Punder. Toch? Gewoon, we zijn Barabio, we zijn Postmat. Ja. Postmat.